Ik denk dat het een beetje op de spits gedreven wordt om nu echt een uitspraak te forceren. En dat Wagenborg nu gezegd, ja, en nu gaan we het zo op de spits drijven, nou gaan we het maar eens zien. Ja, en dat hadden we toch graag niet in het hoogseizoen gezien. En ja, ik ben het er 100% mee eens, dit is wel een heel beroerd moment. Maar dit laat onverlet dat de vaargeul de oorzaak is en dat het rapport ons met de neus op de feiten heeft gedrukt, waardoor dat we gedwongen zijn maatregelen te nemen. Vanuit de loft is goed te zien dat een vaargeul bij leegwetter heel smel is en dat brengt risico's mee. Als de sier of de oert door wind, die is er nu ook, op moet sturen en er is geen ruimte en hij komt vast te zitten met afgaand tij, dan zit het schip vast voor meerdere uren. Dan is er ook geen dienstverlening meer. En dan loopt de schade op en dan kunnen we misschien niet verder varen. De vakantieparken helpen vakantiegangers om dags naar het eiland te komen. Wij proberen zo goed mogelijk onze gasten te informeren dat wij in ieder geval de vakantie kunnen laten doorgaan. Voor de vakantiehuisjes die ze geboekt hebben heeft dat verder geen effect. Wij snappen heel goed dat het de reis wel beïnvloedt. En daarbij proberen we zoveel mogelijk met onze gasten mee te denken. De ondernemers hopen dat er een alternatief komt. 2 veerboten die achter elkaar varen of een langere oertocht. Maar dat de boten elkaar wel veilig passeren kunnen. Als ik Wagenborg mag geloven, heeft dat iets nog aan aanpassingen nodig in Holwert. Maar ze zijn zelf al druk aan het onderzoeken hoe ze dat regelen kunnen. Maar ik denk dat Wagenborg dat zelf ook wel hoopt. Want ja, die schiet zichzelf ook in de voet. Als dit doorgaat zoals zij willen, ja, dat kost hun ook miljoenen. Eind deze week moet duidelijk worden of Wagenborg van het ministerie toestemming krijgt voor de verordeningen. Als die toestemming er komt, dan wil Wagenborg na je week al uit aanzetten maar de nightchance-regeling.